Tekening heb ik gemaakt met acryl, zwart en wit. Ik smeer het doek nog in met een beetje olie. Om het nog makkelijker te laten glijden. Simpel. Yes. Ja. That's me. De tekening wordt verder uitgewerkt met olieverf. Ik begin met ultramarijn. Schilder los. Rustig, niet in detail. Maakt allemaal nog niet uit. Ultramarijn. En een beetje zwart. Schilder los. De snavel, gebrande sienna, met een beetje geel, losse streken, gewoon verf opbrengen, afwerken komt later. Los, oeps. Gebrande sienna met ultramarijn. Geel met wit. Beetje mengen met de sienna. Een schaduwrandje. Het neusgat. Heel belangrijk. Met losse streken verf opbrengen in verschillende kleuren. Donkerder met ultramarijn. De kwast leegmaken. Dan komt er even goed langzamerhand verf op. Zo. Yes. De plekken waar geen verf zit. Een beetje doorwerken. Wit met geel bovenop de snavel omdat hij daar licht is. Een beetje uitvegen met een vinger. En het oog ietsje duidelijker. Ultramarijn met zwart. Beetje geel in het oog en een schaduwtje, een stipje en hij kijkt al. Over de hele bovenkant heb ik eerst met witte verf een laagje verf erop gezet en hierin komen dan de veertjes. Los, een schaduwrandje. Yes. Ah, dat is mooi. Licht over donker, donker over licht. Langzaam maar zeker komt er steeds meer verf op het doek. De schaduw, in de schaduwpartij nog een beetje licht.
los te streken. Los. En daar is hij.